Sfera, de man bezet me in ook toen ik MC 5 januari afgelopen. Want een activiteit georganiseerd waarbij de Rhythms reed op. En het was de eerste keer van de Rhythms in Para. En ze hebben het voortreffelijk gedaan. Ze hebben als laatste muziekformatie opgetreden. En het publiek was bijzonder verheugd. De man bij Loba systeem, alle de man bij de Sonneman, Petje, alle de boy, mooi boy, Sabiji Boston. Danny ook toe bij de partij. En ik mag niet klagen, het was voortreffelijk. En dan staan we hier voor de man hemzelf, G Boston, GWS Promotion. Aboy Isa en Zorgu, ook toe voor onnodige variëteit. G Boston, Idoronoa in Suriname. Het was een goede welkom in Suriname. Welkom bij Hebi Amabetra. En behalve welkom, ik sla vleugels uit. En ik kon ook naar White Beach, want principe een beetje activiteit organiseren in verband met een afscheid voor Sabaku. En jij hebt de eer ook om hier op te treden in White Beach, de Rhythms. Het ligt niet voor zich, de Rhythms is een grote muziekformatie, heeft zijn vleugels heel breed uitgeslagen. Voor langer den DVD zou je uit en gaan ook toe aan nieuwe filmproductie. Vijf en een systeem voor ook samen naar een organisatie, Wambigi familie onder leiding van Bas en Bota. Nou, ik mag alleen met mijn man dat ik kan een contact aan Masra Bas Bota, dat ik kan play naar Para, want ik ben gewoon een aantal lezen naar Sarra. En dan ben ik een kans op play daarbij. Maar dit jaar ook kom met contact naar Bas voor Holland uit. Ik bel met contact naar Bas Bota, ik kan play naar Para en we vinden het gevaarlijk studie. Dat we kan play naar Para. En daarna Para, vrijdag we play Para, die is zondag op play ja. We play ja dadelijk. Die Bas B, organisatie, dan stichten me denk ik. Stichting in Baga. Stichting Wambigi familie onder leiding van Bas en Bota. Oké. En we vinden man dat we blijven een stichting. Meestal je blijft maar een stichting een bijzonder samen blijven. We vinden man en dat Bas B naar een stichting. Grantangi dat me bekend. Het is een kans om blij naar White Beach. Voor lezen we blij naar White Beach toe. En voor lezen we blij naar White Beach toe. Oké, als stichting is een doel voor stimuleren podiumkunst, voor stimuleren cultuur naar Surinaamse maatstaven. Toch? En die dingen die hebben afscheid voor Sabakuja, zo de Rhythms, de partij ook toe. Van je vindt een sfera in a pressie. Is er een wissing pas heeft Sabakasi ja alles hier. Maar boom, als weer tra. Sa onvrede zo ja continue na extra. Vreda we doen een trailer. Wat idee? We doen een extra die de boy milau, want Oshisma en Oshisma raulau. Echt toch? De Rhythms nou een boom bekend muziekformatie niet alleen in Nederland, maar ook in Suriname. Laatstelijk ook uit naar een filmproductie, ook toe hoe Chawan DVD go uit. Zijn de verwachtingen in het jaar 2007 voor GBS Promotion? We kunnen afvullen, dus er is nog bij denk dat we moeten zo'n gevaarlijk succes. En dan worden we bezig naar deel 2. Een paar dagen terug, toen ik shot naar de Manview. Jolanda was het aan Gerald Klauw. Dus ik kwam toen schot bij deel 2. Dus nou, deze ontwikkeling die we doen. En hoeveel man gevaarlijk dat is. Ons er is nog bij denk dat is maar bolobama. Dat hij. We gaan starten op een programma en we gaan filmen. En dit is maar lopen, maar gevaarlijk zodat die alles kan zijn actie houden. Ik ben aan filmen, alles mag aan filmen. En we gaan door naar deel 2 en dit is aan deel 2 one. We gaan door naar een soort film. We gaan speelfilm, we gaan actie. Alles soort film we maken. We proberen te maken. Dus na ontwikkeling die abel de Rhythms gaan doen. Trouwens, ik sta we play laatste play en we gaan er al een pakket. Dus dat na de ontwikkeling die we zijn kunnen doen. En walo masa play na film schrijft dat er naar de zaak play film door een rol. Walo de man ja nodig. Oké, Petje, we hebben de voorzanger voor de Rhythms. Amande ook toe jasa in White Beach. We een beetje activiteit organiseren in samenwerking tussen Wambigi familie als stichting onder leiding van Bas en Bota naar Gibbon Promotion. Petje, 5 en sfera in appressie. Ja, tangan no sabe shida in binnenkomst voor coïncidentie dat ayo na geweldig sfeer ja en ama super gevaarlijk.
En daarom toch we big op een organisatie die is altijd. Dat pas de tweede lezen zou we plegen, maar dit is na tweede lezen. Maar dan gaan we afvast van Alassane Goda. Maar shoot man. Baca i actera ini wampchin filmproductie sa uchako uit. Midden tak na wan nieuw voornemens omdat eerder minoseng intra muziekformaties na wan nieuw stap wan nieuw intentie kom in 2007. Sana de volgende stappen sa Yusrefti want i actera ini zo kan verwachten vi in een vervolg van film. Wel in een film schreef deel 2. Ik bereiken hoe te kwart op piscina saranang baja. Dus hoe te bepalen sani. En dus amaigo moro langa. Dus a film no wo mekaman moro langa no volgens mij. Dan gaan we kiezen weer. Dat film duurt gewoon 1 uur langer dan een kwartier het tweede deel. En moro sang op sa in een film. Dus if the smash at DC first a film dan moet je hier eens mataki. We check a film. Wat a film met moro fire. Altijd. Een muziekformatie helemaal uit Tatakondre in Suriname. En de boys zei waka mooi netjes. Hun welkom was goed. Alle optredens was heel fijn. Een van die firemans van die film. Amasa go take the boy. Wat kunnen we verwachten in 2007 voor jou? Nou, 2007, als we gewoon we take fire moro in Amerika tak ja. Big shot tak in was heeft sa. Dus die mensen kunnen alleen maar zien dat er meer action. En als je naar die man gewoon kijkt en naar die film, dan zie je een groot verschil. Want nou man, is bij God ik de man, ik ben de fireman. Hoe zit het voor aan een acteursysteem? Ego. Jawel, ik mag niet klagen. Ik reken dan de eerste lees weer doen. En we rekenen de complimenten van de mensen zelf. Dat doet je ook goed en ja, het heeft goed uitgepakt. Ja. Oké, thank you. De Rhythms in Suriname. We hebben die DVD gezien. Ze hebben een nieuwe film uitgebracht en ook van al hun pokoes hebben ze een muziekclip gemaakt. En het was ook succesvol. Het is overal te verkrijgen in Suriname. In alle supermarkten kun je dit bandje verkrijgen. En hier staat naast ons Sonneman, of de fireman in een film. Hij heeft zijn bijdrage, hij heeft zijn bijdrage geleverd in die film, maar hij is ook bandman, hij is ook voorzanger van de Rhythms. En deze man, de Rhythms valt en staat met deze man. De Rhythms in Suriname, 5 in het systeem. Wel, tangan we nog mag leren. Tangan we, je ziet ook de Rhythms naar Suriname en Suriname naar de Rhythms en de Rhythms ook toe. En passen aan in het systeem voor Suriname. En de Suriname schrijft loopt de Rhythms. Dus bijna minimum tak next. Want we hebben verwacht niet eens dat Suriname vangen op zo. Maar dan gaan we zeggen, we hebben vallen. Ja man. En je hebt een systeem van Boyetaki. Als een systeem deze man komt uit met nieuwe werken altijd. Op basis van Surinaamse maatstaven en een global systeem. Ja. Wat betreft een film, zo kan verwachten in 2007 van film. Zo kan verwachten in een vervolg van film. Wel, dat is maar kan verwachten dat we nog een tak eten. Maar dat is maar slecht voor je dadelijk dat film ook komt 2007. Dat is maar slecht voor je dat we gaan wel veranderen in het systeem. Eigenlijk we nog een tak hier. Want als we taggen, dat is maar dat aan ons spamoren, want dat moet pura herspanning. We liepen dus maar in een spanning eten. Dat moet dus een verrassing blijven. We hebben verder nog die andere jongens van de Rhythms. Ja. Pak mooi boy. Oh. Praat even met die mensen daar. En die op in een broodje, de kousabi, hoe dat white pistol no de, de voetbal Jano no de, dat was samen met Big up. Ja, die man jokt niet, want als hij een wandel ernstig, als je opkomst, helemaal bomvol. Je moet weten dat White Beach een hele grote locatie is en ik kan zelfs niet vrij staan. Doch de Rhythms heeft ervoor gezorgd dat er heel veel mensen op de benen zijn nu en ze geven straks een voortreffelijke show weg. Een van die mannen van me, Fruta. Fruta is in Suriname met de Rhythms. Fruta, Fego. Ja, laat staan shoot, ja, laat staan shoot. Lekker, ja, zo naar Kondre. White Beast is een kino rozo. Ja man, lekker. Systeem je tjare waka ernstig aan de Rhythms. Van Asane waka aan de Rhythms. Wij vinden samenwerking. Ja, mijn naam is Telekno, en mijn goshiti in Amerikaan. Sinds dat ze oefenen in Amerikaan, alle dansen gaan de play samen. Dus, usabu traffic bij Isafa, dus, plus we oefenen voor zoeken. En dan gaan we nog mag lee na Amai waka. Ja man. Fruta, je bent
zijn vertrokken met de zware guys. En de zware guys stond op het punt van explosie in Suriname. Alle dansen zijn bij Orga in Suriname. Die moest ik de zware guys, omdat de boy weer populair. Helaas moesten ze naar Nederland vertrekken. En nu zijn ze heel populair in Tatakondre. Ik ben daar geweest en ik heb een paar dansjes van ze gezien. Fruta, hoe is dan die samenwerking tot stand gekomen van Fruta met de Rhythms? Van samenwerking hoe komt tot stand het systeem? Ja, in Berekon, na le van takikba, mina de ma altijd ude samen, isa fato. En mina ma bijna ala, jaso mino kom sayari, ala yari mi dasrana. Ik begrijp, dus zo mina de ma posete van ja, mo gasrana dus. Dan liko rudo samen, isa bitong dat toch, amamoro netjes asfere de, isa bitong. Dus na zo, shootaren ko waka in Berekon ja. Mina oud-bekende jaso Israna, begrijp je? Dus na zo, posete jaso en tangano uno makle. Amai go echt, I go. In Berekon, so me big up je ook toe, Maxje, Bota na Bas, hier onverwacht passie. Hoe ook toe Giwa Power me no makle. Draai zware guys jaso ook toe, je begrijpt? Dus ja, door uno ook toe, amango. Ja. En je dacht terecht, omdat zij de ignap op het podium, je vergast het publiek tezamen naar de Rhythms. Dat we vieren sfeer, we zitten aan de waka en de smak naar klarigi, en man hier het Fruta on stage. Altijd de man op het systeem. En om de drama, mooi boy. Mooi boy ook toe, zorg gewoon een beetje bijdragen. Maar zij jaren ook toe naar de Rhythms. Mooi boy. In het systeem ja sa White Beach en is het ook aan spa ernstig. Zij hebt voetaki over zich de wambigi familie, onder leiding van PAS en Bota organisaties aan zorgen voor aanhoedige activiteiten in White Beach. Wel, Sami, als ik praat over de organisatie, ik hoop dat de man horen zo. Met 3 jaar, de man moet doen maar biggie. De Alassane Sweetie, next level. Oké, 5 en niet samenwerken naar zegt de wambigi familie dat hij mag treden op die organisatie. Wel, Jimmy, ik vind het vaarlijk, want dit is mijn eerste les dat ik treden op ja. En ik vind het vaarlijk op prijs. Oké, mooi boy op White Beach. Mooi boy is ook geweest in die film met de Rhythms. En het is goed ingeslagen in Suriname. Zo de smaak aan Verwacht TV in een film. Wel, in deel 2. Morgen staan op zijn deel 2. Dat was een plek verrassing. Op hoe tak in de small sabi. Maar in de vrede de boy fucking op. No. Me op fuck them boy up. Post them fuck me up. Oké, thank you. Dat was mooi boy. Yes. De Rhythms in Suriname en de Rhythms in White Beach. Er zijn nog 2 mannen die ik moet interviewen. De Rhythms treden op jassen voor het eerst in White Beach. De boy treden op ook toe in Para. De bevolking voor Para verwacht de man al die tijd. Maar het is nooit gelukt. Uiteindelijk moet treden op in Para. Jassen naar Para ook toe White Beach. 5 en een systeem. Ja, het systeem boom. Het systeem bij waka. Dus maar bij plezier boom, mooi netjes. Dus ja, alle passie daar. Toch al waka, was het passie. Maar je zit ook wel apart druk dat ja zo. Nou, voor het eerst is play in zo'n drukte of je play eerder in zo'n drukte? Nou, eerder dan we met druk. Welkom met druk gevallen. Dus ja, jij zit even doen. Dus ja. Maar 5 en van precies review? Appressie boom, appressie juist, appressie mooi. Alles aan het plezier gewoon drinken. Dit wat wat doen. Ja, Milo wens ook. Maar ze ook toe en zorgen voor aanhoedige variëteit in de Rhythms. De Rhythms valt en staat ook met deze man, want hij is drummer. En ook hij treedt voor het eerst hier zo op White Beach met de Rhythms samen. En het is pompvol, de sfeer is hoog, het is gewoon een sfeervolle explosie hier zo. Brada van je virie. Ja, met vier boom is dat wat op. Cool vakantie. Dus ja. En dat is een big up organisatie. Yes. Bas en Bota. Nanga ala de man. Maar is dat je fire? You fire? Sati je fire? Sati go fire? Para fire? Dat is een lady dat op zijn fire in also. Dat is een afster. Je pot Sati gide. Pot the fire.
Oh, yeah. Ahora que sube, se siente un conejes.